van de meest bijzondere vuurtuintjes van de omgeving nemen. Moeten ze wel toezien natuurlijk. Ah, goeie, dag. Niet schrikken, hè? Oh, dat doe ik niet. Nee? Nee. Hallo, Hallo. Bas van der Zwaan. L1, programma Onderweg. Onderweg. Kent je het? Nee. Nee? Nee, maar ik heb er al 4 uur verhuurd. Oh, toch wel. Ja, ja. Positieve dingen, hoop ik. Nou, alleen om de tuin. Oh, de hondjes moeten binnen blijven. Ja, met deze week wel. Ja. Nee, Kom maar. Hey, de televisie. ze hebben gegeten. Oh. Nee. Kom, nee, kom. Hey, dude. Ja, zeker. Ja, joh, pas op. Smokkie. Hé, zien we toch niet blij met u? Want je ziet al een paar keer heen geweest. Daar hebben we gezegd dat we dat niet willen. Nee, maar wij hebben nog nooit met ons gesproken. Nee, die heeft nog niet met ons gesproken, maar we huren dat gehuurd. Ja, één heeft met onze man gesproken. Oh, maar dat woord, dat... Smokkie, kom naar binnen. En hoe staat? Zo, Zo. juist. Zo. Nee, maar wij hebben persoonlijk nog nooit met, althans niet dat ik weet, met Oka of Ogerman gesproken. Maar we rijden nou wel zo lang rond en we komen hier steeds voorbij en we hebben steeds de indruk van, ja, daar is niemand. Het is ook pas de eerste keer dat we echt fysiek aanbellen en dan ziet je toes en dan zeg je van, ik vind dat niet leuk. Nee. Ja, maar als er zo'n vuurtuin is, dan moesten er rekening mee houden dat er mensen vragen over gaan stellen, bij dich aankloppen van wat is de gedachte erachter? Wat is eigenlijk de gedachte erachter? Nou, wie hij heel veel van toneren en van planken. En van de mensen. En van de mensen? Ja, die stoppen hier allemaal en we krijgen planten. En praten met ons vooral, al de mensen. Dus je vindt het leuk Ja. met mensen in contact te komen? Dat wel, maar we zien allebei erg ziek en nu kennen we het gewoon eigenlijk niet meer. Dus is het erg moeilijk voor ons. Dus je kunt het niet meer bijhouden? Ja, zoals je nee, willen? niet bij. Nee, dat sowieso niet. Maar het is allemaal zwaar, want door de gang zitten ook wel 30 planten wat naar binnen moet. Elke winter. Dus je ziet wel zuinig op de pleintjes? Ja, ja, we mogen niks kapot worden, anders wordt gestek wat nog leeft, het wordt herbroek. Wie het opgebouwd is, hè? Eems de heeft voor het ergens langskomt en zou je kunnen zeggen van er zit geen lean in. Het is allemaal maar een beetje bijeengezaten. Is dat ook zo of heb je er echt over nagedacht? Nee, dat is niet over nagedacht, maar we hebben het vooral gedaan omdat we hier kwamen wonen. En toen stond hier dus helemaal niks en toen stonden er allemaal auto's. Oh? En toen zien we met 6 buksen begossen, die hebben we door in de rang allemaal neergezet. Die staan nu ergens achter. Daar is het mee begoos. Dat is mijn begos. En toen allemaal via Marktplaats en ook veel gratis gekregen. Van de mensen die langskomen of die vinden het leuk. Hey, en als ik een beetje naar oog luister, dan denk ik van dat gaat richting Venlo. Tegelen Bijlveld. Wie komen allebei uit Bijlveld? En wie komt ze dan heen terecht? Minnemandenberg, over de Maas, bij BTC of zoiets, bij de containerhaven. Ja. En ik kon geen trappen lopen meer en toen stond dit te huur. En een dag erop heb ik gelijk gekregen. En nu wonen we 4 jaar met heel veel plezier. Nog steeds gehuurd? Nog steeds, ja, koop is het niet. Ja. We zijn ook de enige naai die een gehuurd huis heeft. Dus we zijn wel uniek. Je ziet We zijn uniek, ja. Ja, De uniekste dat we niet bij de buurt huren. Sure. Je moest zeggen. Ja, ja. Urje.
Maar wie hebben niet meegedaan met een diek? Niet meegedaan met een diek? Nee. En wat betekent dat? Die Niet waren- meegedaan met een diek? Met een diek suppen, dat doe ik wel. Tegen het hoogwater? Of Ja. wat? Oh. Ja, die hebben ze toch te hoer gemaakt? Oh, daar hebben ze de hoer gemaakt. Die hebben ze te hoer gemaakt. Dat is alleen, ja, dan ziet geen ander team. Denk Wees je ik. een ander team? Geen Ja. ziet een ander team. Nee, voor een diek hoef ik het eigenlijk niet zo. Ik vind het veel leuker. Ja. Maar je ziet uniek in Uien. Het enige heurhoes in Uien. Eigenlijk, ja. Nou, hebben we toch een primeur. Ja, ja. Hé, maar je zei het net van, we zien allebei ziek. Ja, we hebben het allebei ernstig aan het hart. Mijn man is afgelopen september aan het hart geopereerd, maar er is heel veel misgegaan en het is nog niet goed opgeknapt. Ze zien ze nog aan het onderzoeken wat er allemaal gebeurde, zonder de operatie en zo. En ik ben in het Erasmus voor 4 jaar terug geopereerd en daar is het ook niet goed met mij. Dus Gans naar het Erasmus toe. ja, ik ben het, ook weer het uniekste geval van Nederland, die dat heet. Wat is dat Ik dan heb precies? een verdiepte hersenspier en een hulet in de wand. En dat kennen ze anders nergens als dokter De Jong. Google hem maar, dat is de beroemdste chirurg van Europa. Op dat gebied. Op dat gebied heb ik geopereerd. Maar is er maar je hebt nog steeds... Ja, Klachten? die hersenspier is weer flink gegroeid en eigenlijk alweer een nieuwe operatie moet hebben. Want ik ben ook, ja, ik ken niet veel, hè, dan ben ik al moe. Want ik heb nog maar, kortademig. zeg maar dat ik maar 25% van mijn hart heb. Ook met proten en zo, dan, ja. En volgens mij ziet je wel even tegen hier. Ja, Met ik ben een echt, ja. Ik loop me ook niks zeggen. Hey, Kijk, dat zien de buren, misschien. wieso misschien? Ik weet het niet. Herkent je ook eigen buren niet? Nee, volgens mij niet. Goedemiddag. Goeiedag. Wat bleef? Hebben we vanavond wel wat te kijken? Nou, ik denk, het duurt nog een paar weken. Kup goed. We zetten het in de krant. Oh, Kijk maar goed eigenlijk over. oh wacht, het is tijd te koop. Hier, tegenover. je steekt alles te koop. Iedereen gaat weg, alles. Want je leeft die bijna volgens mij allemaal boven de 60. Oh. En nu allemaal die nieuwkomers die zien met kinderen. Oh, dus er is een enorme inhaalslag bezig hier. Ja, hier neven ook. Of het nu verkocht, weet ik niet. Het heeft voor 2 weken terug te koop gestaan. Die zien bijna ook allemaal van huis verwisseld. Hé, maar wat maakt je nou zo leuk om te wonen? Nou, dit huis. Dit huis? Dit huis. Dit is gelijk vloers en groeit en het is onder kelder gaand. Er staat allemaal ja, hobbygereden en zo. Dus je komt het hier toch wel door samen? Jawel. Dit zal ze wel moeten. Ik kan ze niet op de bank blijven zitten. Nou, ziet je volgens mij ook geen type voor? Nee, ja, en die jongen, ja, 's morgens vroeg niet naar het bos. Die jongen, dat zien is alles. Stok er goed op? Zeg, neem mijn zoon, hè. Neem mijn zoon. Ja. Petoefelen, zeg dan petoefelen. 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 Ja, is dat tegels? Petoefelen. Bijlveld. Ik ben geen tegels. Nee, ik wou net zeggen, want... Ik ben een echte... Zeg, we zijn echt van de L1 van heel vroeger. Iemand er misschien bij. Ja, hé, door. Ken je Guus van Derks niet? Hoe Bijlveld? Wat deed hij? Die heet, wie noemden ze dat vroeger? De kabel-tv. Vroeger, zeg maar, toen is dat L1 geworden. CV8. Ja, en die heeft dat eigenlijk opgestart. En toen is het allemaal via de computer gegaan, of via de kanaal, via de televisie. Of TV Totaal. Maar dat wordt er een Van Belvend. Dat was Guus van der. De huizen met de Google, niemand moest het, maar dat maakt niks. Want volgens mij hebben ze die er al goed gegooid. Wie langer dat ik me nog proot, des te meer moet ik gaan googlen. Want ik moet professor De Jong, dokter De Jong moet ik ook nog gaan googlen. Ja, dus- Hey, maar tot slot, heb je door geen schrik voor? Als er eventueel weer Ja, een operatie... Nee, ga niet, want de wet toch de bestochen een keer doet.
Die ga je toch een keer doen. Als ze dit allemaal moment maakt, dan nu ook met mijn man naar de document van Slaag. Van mezelf kijk natuurlijk goed hebben, maar van mijn man niet. En andersom? Maak hij zich zorgen over ook? Op hun manier ook wel, denk ik. Maar wat ik geloof me dat niet zo, zeg maar, merken zo. Ik ken dat wel allemaal aan. Ik was ook de bikkel van Limburg. De bikkel van Limburg? In de bikkel van Limburg, ja. Is dat een officiële titel? De bikkel van Limburg? Nou, ik heb het moeten googelen wat bikkel was. Waar zul je me zien zonder Google, hè? Ja. Maar dat zien allemaal Rotterdammers toch, hè, die verpleegkundigen en allemaal. Oh, dus in het Erasmus hebben ze ook benoemd tot de bikkel van Limburg. Ja. Ja, nou zien we dat. Ja, maar ja, ik had wel Limburgse vlaai meegenomen. Nou, dat is Serieus? Ja, ja. Die ik Oh. op bed koos, hadden we geloof ik 7 vlaaien of zo. Nee, dat is overdreven. Van die Jan. Ga je toch van, als ik dan toch een open hersenoperatie krijg, ik neem een Limburgse vlaai mee? Nee, na Baat de het niet als het gaat operatie. na de operatie? Na de operatie. Dat iedereen weer moest eten. Ja, zo'n dingen thuis als een ziekenhuis ligt. En dan maak ze kennis met andere mensen en dan zussen. Ik ben niet alleen, die andere mensen hebben nog veel erger. Ja. Die toestanden die ze dan metmaken in een ziekenhuis. Hè. Ik heb nog 2 keer heel ernstig op kiepen gelegen. En wat ik dan meemaak met andere mensen, dat ik moet beuken om andere mensen, wie ze omgaan met mensen, nou, het is schandalig. Als ze me een keer wil interviewen over het ziekenhuis in Venlo, dan kom ik heel geer. Ik Ja? wil de dokters ook nog bij naam nemen en alles. Echt hoor. De kriektronen, dat heeft me heel veel pijn gedaan. Heb ik op intensief keer gelegen en dan kom ze dan op de andere afdeling. En als ze juist wat ze met patiënten doen die ernstig ziek zijn of nu in de sokkerziekte, ja, dan kom ik op bed. Kom ik echt op bed. Dat ken ik het niet. Dat ken ik niet tegen als mensen willen aandoen.